En dit binnen de fjouwer nije onwinsten. Etienne Rijnen, Dejan Melek, Albert Doesnak, Kelvin McIntosh en Daniel de Ridder, die trouwens nog net helemaal speelklaar is. Etienne Rijnbol, hij is topfit en had nog tot het nieuwe seizoen, al is de start wel pittig. Te beginnen morgens in FC Twente. Twente thuis en Vitesse uit. Het zijn niet de twee makkelijkste wedstrijden, maar ik denk ook dat Twente... Tenminste, vorig jaar bij AZ vonden we het niet fijn om hier naar Cambuur te gaan. Dus ik denk ook dat Twente dat niet vindt. Ze hebben toch heel veel goede resultaten hier vorig jaar neergezet thuis. Dus voor hun zal het ook een lastige wedstrijd worden. Het is voor u ook wel een uitdaging. Morgen ben we de underdog. Twente is al een kampioenskandidaat. Zeker als ze die jonge helle van Zwolle. Ja, dan eigenlijk als niks te verliezen morgen. En dat kan ons een hulp worden wat we winnen. Henk de Jong is vol vertrouwen. De oefencampagne wie goed. En ik al mat de club voort on de bak. De Jong loopt in zijn team. Ik voor uitwedstrijden. Want dat was vorig seizoen een groot probleem. Ja, ik had er totaal geen angst voor. Natuurlijk is het thuis makkelijker voor u, maar je stretchende man, tolde en tredjende man bedoel ik dan ik, om die wedstrijden te winnen. Maar uit zijn wij gewoon wedstrijden winnen. Ja, ik zou het wel een hele kwalijke zaak vinden als we dit jaar geen uitwedstrijd winnen. Want die Jong kwartier verachten barst het los in het Cambuurstadion.